Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de overheid wanbetalers hard gaat aanpakken. En dat is gisteren bekendgemaakt. Sinds 2021, bij het aantreden van minister Silvania van Financiën, wordt door de Belastingdienst geprobeerd om ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk ondernemers de ingehouden omzet- en loonbelasting afdragen. Dat doen veel ondernemers inmiddels, maar er is nog steeds een groep die dat niet doet. En als gevolg daarvan gaat de Belastingdienst beslag leggen op rekeningen van bedrijven die tot nu toe niet voldoen aan hun belastingverplichtingen. Het is volgens de Belastingdienst niet de bedoeling om ondernemingen te sluiten, maar het is volgens hen ook niet uit te leggen dat sommige ondernemers geen belasting betalen en daar structureel mee wegkomen. Het gaat volgens de Belastingdienst in eerste instantie om enkele tientallen ondernemingen die binnen korte termijn de gevolgen zullen merken van het feit dat ze geen belasting betalen. Valse hoop en onjuiste informatie, dat is een gegeven door onderwijsvakbond Doen. Tenminste, dat zegt onderwijsminister Sitré van Heydoorn. Zoals bekend was er 29 oktober een overleg tussen Doen, minister van Heydoorn en minister Hato namens bestuur, planning en dienstverlening. Daarna werd door de voorzitter van Doen, Marbella Falipa, gezegd dat de onderwijsminister had aangegeven dat de voorstellen van de vakbond in de ministerraad zouden worden besproken. Maar gisteren legde de minister uit dat dat niet gaat gebeuren, dat de voorstellen geen juridische en financiële onderbouwing bevatten. En Doen is niet de enige vakbond die de belangen van docenten en niet-docenten vertegenwoordigt. Daarom wil hij dat er een gezamenlijke werkgroep de voorstellen gaat uitwerken. En hij beëindigt zijn verklaring met de mededeling dat valse hoop en onjuiste informatie het vertrouwen ondermijnen en de bereidheid om samen tot duurzame oplossingen te komen. Relatief harde woorden voor minister van Heydoorn. Ruim 11 miljoen aan openstaande rekeningen. Eerder werd bekend dat het ministerie van Financiën in samenwerking met Aqualectra en de partij KEM een plan heeft opgepakt om te zorgen dat ruim 1000 huishoudens op Curaçao die geen aansluiting hebben op water en elektriciteit voor eind van het jaar, dus voor kerst, aangesloten kunnen worden. Het totaal aan openstaande rekeningen is meer dan 11 miljoen. Als mensen akkoord gaan, wordt de helft daarvan betaald door het ministerie van Financiën, 25% kwijtgescholden door Aqualectra en 25% moet via een speciale betalingsregeling worden toch gewoon betaald. Patiënt overleden, familie dient klacht in. Een hele treurige zaak. Familie is naar de Extra gekomen om te vertellen dat een 69-jarige vrouw is overleden. Ze werd behandeld in een kliniek op Curaçao. En er werd haar daarbij niet verteld dat haar lever werd doorboord. Wel werd ze naar Colombia gestuurd. Daar kwamen ze erachter dat haar lever niet meer functioneerde en uiteindelijk is de vrouw overleden. Maar het feit dat de kliniek dit heeft gedaan zonder informatie te geven, dat maakt de familie heel erg boos. Ze willen eerst de begrafenis afwachten van de vrouw en dan willen ze een klacht indienen bij de inspectie, omdat ze zeggen dat op deze manier er wordt gespeeld met de gezondheid van burgers van Curaçao. Opnieuw bijdrage voor Sint Antonius College, dat werd gisteren bekendgemaakt tijdens een mooi bezoek van het Amerikaanse consulaat aan de Sint Antonius College. Daar wordt Engels als instructietaal gegeven en dat leidt ertoe dat de kinderen steeds beter Engels kunnen spreken. De bedoeling is dat ze dan uit later bijvoorbeeld naar Amerika kunnen gaan voor een opleiding. En als ze dan weer terugkeren naar Curaçao, is dat goed voor henzelf en voor Curaçao natuurlijk. Het Amerikaanse consulaat staat helemaal achter het project en had al eerder $115.000 beschikbaar gesteld. Gisteren kwam daar nog $60.000 bij. En dat gebeurde door de Assistant Secretary of State voor de Western Hemisphere, Brian Nichols, die samen met de consul van Amerika een bezoek bracht. Later in deze uitzending hoort u een verklaring van Nichols. Consultants moeten orde op zaken hebben, dat heeft het ministerie van Financiën bekendgemaakt. Uit onderzoek is gebleken dat verschillende overheidsconsultants zelf niet voldoen aan de belastingverplichtingen. En dat moet op verantwoorde wijze gebeuren, zegt het ministerie. Want dat betekent dat alleen overheidsconsultants worden betaald voor hun werk
voor de overheid als ze geen achterstand hebben in het indienen van hun aangifte. Waar nodig kunnen ze een betalingsregeling treffen met de Belastingdienst, maar er zal streng worden toegezien op dit beleid. Dus mensen moeten een verklaring van de Belastingdienst inleveren dat ze voldoen aan alle verplichtingen, anders worden ze mogelijk in januari niet uitbetaald. En dan gaan we naar een bericht over medisch specialisten. Die proberen de LNT te ontwijken. Dat was een behandeling van een zaak deze week. 6 medisch specialisten hebben aangespannen dat ze tegen het land dat ze op een andere manier betaald willen worden. Ze willen dus niet binnen de LNT-regeling komen. En op die manier willen ze een andere manier van betaling krijgen. Net zoals vroeger willen ze rechtstreeks uitbetaald worden. Maar het ministerie laat weten dat de belangrijkste inzet van de procedure is een poging van de medisch specialisten om de LNT te omzeilen. En die inzet is volgens het ministerie van Gezondheid niet gerechtvaardigd. Juist omdat de minister van Gezondheid het salaris voor de medisch specialisten heeft verhoogd tot 500.000 gulden, 501.000 gulden. En het salaris van specialisten in dienstverband van vergelijkbare ziekenhuizen in de regio, maar ook in Nederland, komt niet boven dat bedrag uit. Dus de medisch specialisten moeten gewoon binnen deze regeling vallen. Aldus het ministerie van Gezondheid. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Een bijzondere waarschuwing op de Facebookpagina, op de websites van de overheid van Sint Maarten. Er is sprake van veel regenvorming in het Caribisch gebied en dat kan leiden tot hevige regenval op het eiland. Er is er geen sprake van directe orkanen, maar de regenval kan ook tot heel veel overlast leiden. En daarom heeft de regering een overzicht gegeven van alle gebieden in Sint Maarten die kunnen overstromen, zodat mensen daar uit de buurt moeten blijven als er veel hevige regenval valt. Het is een video van 1 minuut, maar het heeft een dreigende sfeer. Kijk naar de volgende video. St. Martin, as heavy rain falls across our region, we urge all residents and visitors to exercise caution and stay alert. Here are the areas prone to street flooding, flash floods, and/or rock slides. Avoid these locations until water levels subside. Atillage Road Roundabout, Cul-de-Sac. Arch Road, Sucker Garden. Beacon Hill Road, Simpson Bay. Atillage Road, Border Monument, Belvedere, Lower Princess Quarter. Billy Folly Road, Cole Bay. Emma Plain, Phillipsburg. L.B. Scott Road, Cul-de-Sac. Rhine Road, Lowlands. Welgeleken Road, Low K Roundabout, Cahill, Little Bay. Well Road, Wellington Road, and Orange Grove Road, Cole Bay. Yancho Rousquin Boulevard, Point Blanche, and Sakersgut Road, Cul-de-Sac. Remember, safety comes first. Let's work together to keep our community safe. This public service announcement is brought to you by the Department of Communication.
En dan gaan we weer naar het Sint-Antonius College. De leerlingen waren heel erg blij met het bezoek van de Amerikaanse topfunctionarissen. De Amerikaanse consul was aanwezig, John McNamara. En ook de speciale afgezant Brian Nichols. En zoals gezegd krijgt het Sint-Antonius College extra geld van Amerika om het project voor Engels als eerste instructietaal verder uit te voeren. De Assistant Secretary of State for the Western Hemisphere, blijft een mooie titel, Brian Nichols gaf de volgende verklaring. The United States government is so proud to partner with San Antonio School, the Ministry of Education, and the people of Curaçao for this great step forward, a donation of over $60,000, that's more than 100,000 guilders, for English language education in the Dutch Caribbean. This is a great step forward in our partnership. So happy to be here with our Consul General, John McNamara, and our wonderful public diplomacy counselor, Vienna Monroe, who's leading this effort. These kids are going to have a great future thanks to their English language skills, and their educational horizons will open to the entire world. I'm Brian Nichols. I'm the Assistant Secretary of State for the Western Hemisphere at the U.S. Department of State, and it's a pleasure to be here. En dan gaan we naar Colombia, want tientallen mensen hebben geprotesteerd voor erkenning van inheemse volken tijdens de VN-top die momenteel in Colombia wordt gehouden. Met spandoeken en in stilte hebben ze geprotesteerd in het onderhandelingsgebied van de COP16 om de erkenning van inheemse volken en hun traditionele kennis te bepleiten. Volgens hen moet er meer gebruik worden gemaakt van de tradities en de kennis van inheemse volken. En die worden nu helemaal niet serieus genomen, zo zeggen de demonstranten. Zoals bekend wordt er een grote milieutop momenteel in Colombia gehouden. En de demonstratie is een manier om te laten zien dat ze meer mee willen praten. En dat er niet alleen maar naar wetenschap moet worden gekeken, maar ook naar de kennis van inheemse volken. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Ja.